erover nadenkt, is het nog steeds idioot. Als je onder het rennen, dan denk je van, jezus, waar ben ik eigenlijk aan begonnen? Ja. En ik ben bij Weert had natuurlijk de kramp. Rond de 45 dacht iedereen, oh ja, nou is het afgelopen. Zo snel is het niet afgelopen. Hier wel alles oké, dit is allemaal oké, maar de benen en de enkels zijn niet meer oké. 3 marathons in de benen. Het is niet vreemd voor Barry, want hij heeft vaker voor dit soort uitdagingen gestaan. Nu geen obstacle run voor de atleet, maar een hospital run. Om zoveel mogelijk geld op te halen voor de strijd tegen corona en het ziekenhuispersoneel een hart onder de riem te steken. Hoeveel hij precies heeft opgehaald, weet hij morgen pas. Ik heb echt geen idee, want ik ben alleen maar bezig geweest met die 24 uur met hardlopen natuurlijk. En morgen maken we de balans op en dan maken we het aan iedereen kenbaar wat er in totaal is opgehaald. Er waren natuurlijk veel mensen die zeiden van hij moet me eerst even de 130 kilometer halen voordat ik ga doneren. Ja, en na al dat lopen wil ook de topatleet simpelweg maar één ding. Ja, rijstevlaai sowieso. Maar maakt niet uit welke vlaai nou. Het zal ook misschien één stukje blijven, denk ik. En koffie, want die heb ik in die 24 uur heel weinig gehad, koffie. Dus ja, een bakje koffie is altijd heel erg lekker.